Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Blij Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Was sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hi srevi da we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abon van ouro, you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. No hornot lo, tambri pinu srefi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland, Kijkers, ik heet u van harte welkom. Vandaag hier met mevrouw Sadi. Zoals we weten was er gisteren een vergadering. En mevrouw Sadi, vergadering van gisteren, u heeft de minister een aantal vragen gesteld, ook over de government take. Zou u ons daarover wat inzage kunnen geven? Ja, gisteren was de eerste ronde van de ontwerpwet dat onder de hamer ligt over de sprekbare begroting 2024. En uiteraard, elk lid heeft natuurlijk een spreekbeurt. Zo heb ik gisteren ook mijn bijdrage geleverd omtrent de wet op de agenda. Ik heb natuurlijk de 4 ministeries waarin ik zit. Dat is GGD, Binnenlandse Zaken, OW en ja, OW
en nog één minister, goed, daar kan ik op terug. Daar heb ik ook mijn algemene visie en kanttekeningen en OW. Ja. En zeker wat OW betreft, daar is er 200 miljoen opgebracht. Maar in die nieuwe subsidiaire begroting is er nog een x-bedrag opgebracht. Het verschil bij mij is de vraag, wanneer 99,2% al is gerealiseerd uit de vorige begroting, dat was opgebracht. En we hebben nog een maand te gaan. Waarom vraagt dan de minister dat bedrag? Dat bijna 130 miljoen. Dus dat had ik wel even nog voor de aandacht gevraagd. En daarnaast heb ik als belangrijk ondersteuning de oproep naar de regering dat er voldoende geld moet zijn voor binnenlandse zaken. Vanwege de voorbereidingen naar de komende verkiezing 2025. Dat dat allemaal vlot verloopt, vlekkeloos. En dat gaat natuurlijk ook gepaard met middelen. De instituten die daarvoor verantwoordelijk zijn, moeten natuurlijk ook van middelen voorzien worden. Omdat dat nog het enige sprangpuntje hoop van het volk zich op te maken naar 2025 om echt change te brengen. Want zoals het nu eruit ziet, is niet te doen. Terugkomen op je vraag over de government take that klopt. Ik heb vragen gesteld aan de minister. Ik had in mijn vorige interview aangegeven de brief van de directeur van Financiën, de verhogingen van de unleaded, super unleaded en diesel elk met 1 SRD. En daar had journalisten ook in een persconferentie in de media de minister gevraagd over deze bewuste brief. En de minister antwoordde van, ja, degene die jou de brief heeft gegeven moet op het matje geroepen worden. Ik vind dat echt schofferen naar een journalist toe. En u weet, vele vragen in DNA had ik ook gesteld over transparantie. Maar nu omtrent dit, wij als volksvertegenwoordiger, zeker mijn persoon, heeft dit ook de vraag gesteld gisteren. Want weet u waarom? Wanneer de minister antwoordt, 1. Degene die die brief naar buiten heeft gebracht moet op het matje geroepen, wat ik natuurlijk kolder vind. Het is niet ver van de minister. Waarom? Government take is heffing van geld bij het volk. En het volk dient te weten. Transparantie. En wat mij natuurlijk nog bozer maakt, wanneer ik cijfers heb ontvangen, waarbij, en dat laat ik u ook zien, ja, waarbij in die 9 maanden, want mijn vraag was natuurlijk, hoeveel liter diesel, unleaded, super unleaded, ja, heeft de regering, dus de government take daarmee belast. En wanneer ik cijfers zie, wat mijn vraag zal zijn, of tenminste dat was mijn gedachte toen in het eerste interview, wat ontvangt de regering vanaf januari tot en met september, dus in die 9 maanden, ESRD? Het antwoord krijgen we niet, de journalist ook niet, maar wanneer ik mijn cijfers krijg, geschatte omzet en government take berekend op 36 miljoen liters per maand. Dat had ik zo'n beetje ook in een eerdere interview aangegeven. Maar wanneer wij nu een overzicht hebben, de government take van 2024 tot en met september, dan zien we de rapportage, de cijfers liggen hier, en het verschil die we zien. Wanneer ik zeg rapportage, wanneer de government take tussen januari en september in 9 maanden 2.360.500 SRD, ja, en de rapportage is 855.900.000, is het verschil 1.504.600 SRD. De vraag is,
dit verschil van 1.500.400.600 SRD is nergens te traceren. Waar is dat verschil van 1.500.400.600 SRD geboekt? En ik eis van de minister gisteren om transparantie over dit verschil. Waar is het geboekt? Weet u, wanneer de minister via medium zegt het volk hoeft niet te weten en ik dit nu onder ogen krijg, een verschil van 1.500.400.600 nergens te traceren, laat de minister hier antwoord geven. Weet je, bijna wil ik zeggen, je voeren, maar dat mag ik natuurlijk niet zeggen. Dus ik kijk reikhalzend naar de beantwoording vandaag in DNA. Want wanneer een minister zo antwoordt tegenover journalisten, is tegenover het volk, ja? En de minister, weet u wat ik bijna wil zeggen? De minister en de koning, weet je, koloniale tijden, ze bepalen. En wanneer er verschillende persverslagen verschenen van de minister van Financiën over de government take, de overheidsgrabbel. Samengevat wil ik het verduidelijken naar het volk. Het volk hoeft het tarief van de overheidsgrabbel niet te weten. De overheidsgrabbel is een verzameling van belastingen die in de wet geregeld zijn. Een deel is variabel en dat wordt beheerst door slimme mensen die verstand hebben van de markt en de gemeenschap en de begroting. Maar de overheidsgrabbel compenseert voor verlaagde dividenden van staatsolie wanneer de olieprijs omlaag gaat. De opbrengsten van de overheidsgrabbel is nodig voor de begrotingsuitgaven en de bijkans maandelijkse verhoging van de overheidsgrabbel is zo slim gedaan dat het de inflatie heeft verlaagd. Dat zou zo, maar de realiteit is toch anders. Weet u, wanneer een minister met enig respect voor hun ambtelijke eed, zou hij dat niet uitvoeren, niet op die manier. En een republiek waarin dit wangedrag van een minister wordt getolereerd, gaat zo'n land als een kaartenhuis in elkaar vallen. Het gaat geen stand houden. Dus kortom, de minister moet hier in het huis van het volk gaan uitleggen. En ik hoop niet dat hij me vandaag gaat antwoorden dat ik niet boos mag worden. Want vandaag zal de regering moeten antwoorden met nog een paar DNA-leden die aan het woord moeten gaan. Ja. Dus kortom, er moet transparantie over de kwestie van government take. En anomitaki, het volk mag niet weten, de overheidsgrabbel. Ik hoop dat wanneer ik aangeef dat ik pleit binnenlandse zaken voldoende geld moet krijgen, het sprankeltje hoop dat het volk heeft om 25 mei de change te brengen. Want ik heb in deze 6 maanden geen geloof meer. En ik herhaal, deze regering heeft geld tot aan zijn tanden. Gaat hij met de komende verkiezing geld strooien, mensen omkopen? Volk van Suriname, hoe dat eigenlijk? Ik dank u. Kijkers, u heeft gehoord, dat was mevrouw Ansari over de vergadering van gisteren. Zoals mevrouw Ansari aangaf, de vergadering gaat vandaag dus door. En zullen dan wij ook de andere antwoorden krijgen van de minister, zoals mevrouw Ansari zei. Kijkers, dank u wel voor het kijken. Ik ben Krishna Lakpat en ik heet u van harte.